Wat een wetterjuster en wat een stevige buien. Met ene plak wie het oren plakt net. En dus is die ene bui de oren net. En Joet hier week weer een paar pittige buien. Ik hier in haas, maar op oren plakken bleun het haas droeg. Wol, jong, droeg waar. En een temperatuur tussen de 18 en de 20 graden. En dan vannacht. Ja mensen, een temperatuur ik denk zat tussen de 13 en de 15 graden. Opklarings, droeg waar, kon ze op mist of dampwaar. Dus toch een waarschuwing van het verkeer. En een net al te sterke wind, zwak, heeguitmatig. Je krijgt 103 en die komt nog altijd in het zuidelijke richting, maar zuid, zuidwest, zuid, zuidoost. En dan morgen. Morgen wordt het een dag met, nou, de zinnen erbij, maar morgen ik nog weer een paar buien, buikjes. En dat wordt het aan het eind van de middag, denk ik. Daarna kan het dan heel of haast heel droog worden. En de temperaturen, ja, die liggen morgen nog altijd in de zomer bij de 20, 21 graden in de kustgebieden. En op de eiland 23 graden verder op de provincie. En dan is het nog altijd warm en hebben we het nog altijd nur simmerwarmte. De wind die komt morgen uit het zuiden en het zuidoosten waai en die is zwak of matig. En nu heeft het nog zo'n 20 of 21 graden. Dan terug naar je snijn. Snijn wordt een dag met buien waar, zwieren buien waar. Maar komen ze op een protte wetterroeles, tonger, hagel, windstitten. Ja, en de tussentrog let er nog eens even de zinnen, maar eerst meest bewolkt. Temperaturen op snijn, ik denk zo met bij de 20, 21 graden hinnen. En de wind, die zal zwak of matig wijzen. Nog altijd uit zuidelijke richting waai. Wel mensen, we sjoggen fruit. En dan komen we een manjetje in, en een tiesje en een maasje. En dan telt dat stadig gewoon nou. Manje, 19 graden, tiesje, 18 en maasje, 17 graden. Op alle dagen toch wel buien en buiig waar. En de wind, die zie ik het meer het westen op. Het wordt dus even wat koeler bij Matamon, maar weer even in het waarsje.